Mag ik u wat vragen? Ja, Ja, u ziet een beetje uit als een kampeerder. ik ben dakloos. Sorry? Ik ben dakloos. Zo begon Sienelien de serie Straatpraat op de Friese Vlogger. Een serie waar een volle aflevering van volgden en dat ik eerlijk zijn de tel van kwijt ben. Moest wel geld hebben om op stap te gaan, hè? Ja. 20 juni 1999 heb ik een ongeluk gehad in Terwijn. Er is al 25 kilo af. Zo. Maar ik... Geleid de Bijvoorbeeld, mensen. ja, ik begeleid jou bijvoorbeeld nu even daarheen. Wat winst? Ben je fan van Coca-Cola? Nou, Coa is Coa. Jongen, du krijgt een dikke tut van mij. op het beeld. Maar het is net te bang, meidje. Hygiënisch wezen, meneer, voor eeuwig. Er zijn sommige mensen die echt denken dat ik 4 verschillende personen ben. Oh, je neemt me op, joh. De helm, ja, dit wat bescherming. Dit is wel echt een oldschool jas, hoe niet dan? Je hebt geen chroom op de auto, hè? Ja, toen is zo gek. En er komen straks wel meer bemanningsleden. Elke vogel heeft door. Ja. Respect hoe je Tom behandelt. Vind ik echt netjes. Had er een mooi gehoord in? Volle zegels dat ik bij woon. Dankjewel nog van je dag verder. Hoi. Geweldig. Zie je hier Straatpraat. Hartstikke bedankt voor het zien. Doe, daar achter dat schermpje daar. Fantastisch. En we gaan vanzelfs gewoon nog zien hier verder. Toch? Want in september kreeg ik het bericht van Assie 13 op Facebook. Hij, of zij, vond maar irritant. Jou ermee hoor. Iets dat ik wil bespreken moest met mijn compagnon en Frieske vloggermanager Bart Volbeda. Ik ben dus uitnodigen door café Thuis. Ja, Kim had dus uitnodigen. En ze zitten lekker op elkaar. Ja. Maar ik denk net dat ze bestellen kerst erbij, toch al? Ik leid Bart het hele verhaal uit. Ik kreeg een bericht van ene Assie 13. Ja. Ongelooflijk natuurlijk, Assie 13. Maar die zei dus, was toen dorst, dus niks nieuws. En de meesten wollen het echt net. Ze doelt dan waarschijnlijk op de straatpraatvideo. het is dat een vrouw is trouwens. Assie. Ik weet net, Assie die zei het nou natuurlijk. Maar wat ik eigenlijk van die een beetje leerd heb, van één bron is geen bron. Lekker is munt, Heerlijk. Hé, maar Kim, ja? vies dat ik ophouden moet met mensen samen te vreden op straat aan net? Nou, dat is eigenlijk voor de sjur. Dat vind ik hartstikke leuk. Oh. Voor die is het echt de reden om eruit te zien. Nou, ik vind het wel de leukste vlogs. Lekker struinen en ik word vaak wel bekend shit, dus dat is hartstikke leuk. Zijn striedige berichten dus. Na een lekkere tosti Matahari stel ik op onderzoek uit. Ik snap wel dat Kim het elke week eet, maar... Elke week, ja? Ja, maar Kim het elke week eet. We hebben het nog net voor grauwen, dan is het nog niet, joh. Misschien is het wel goed voor mij. Het schiet toch wel goed. Heerlijk. Geweldig. Hallo meneer, mag ik wat vragen? Hallo meneer, mag ik wat vragen? Nee, Nee? dat is ook wel. Bij de bus? Ja, maar dit is echt een leuk vraaggesprek, hè? Ja, het komt dus regelmatig voor dat mensen net wollen. Op het moment even niet. Hallo, mag ik je wat vragen? Dat kon net, hè? Wil je ook een interview aan? Ik heb een beetje haast. Ik moet zo een afspraak halen, dus ik heb helaas geen tijd. Oh, dit is mijn ex. Misschien wil die woord zeggen. Hoi. Ik eerst even bellen naar mijn advocaat Kappelhoff, want steeds met de film in soms toestemming. Alsjeblieft, meneer. Alsjeblieft. Mag ik je interviewen? Alsjeblieft. Oh. Het spijt me, meneer. Ik denk dat de meesten nog echt wollen denken. Net in je wol. Ze wollen al je net meer. Als je hier gelijk. Je luistert, man. Maar de negatieve reacties in de net praten zo zingen aan? Ben dat een stem? Dat is naar je hartje mast? Come on. Ja. Kom op. Hallo, mag ik je wat vragen, meneer? Ja, wist wel, je wist wel. Ja, natuurlijk wel. Helemaal. Kijk, zo hoort het. Even vrolijk praten, hè? Dan kom je thuis en voel je ook lekker, hè? Dat is vaak gezellig. En heel dan net negatief. En wat vind je er nog van dat een persoon zoals ik bij een microfoon je nog vragen stelt op stellen? Nou, niks mis mee, toch? Deze keer ben ik in een goed humeur, dus dat vind ik het prima. Leuk toch, als je mensen naar hun mening vraagt. Ik zeg, ik draag dit. Dat betekent gewoon dat ik voor mijn mening durf uit te komen. Die laatste reactie van hier, die zei van, meestal vindt het heel vervelend als dat dorst. Nee, waarom? Ik kleer die dus in ding, dus mooi is ik geen letter. Geweldig. Assie had heel dan en de leek. En trouwens, ik ga Assie nog om uitles vragen.
Assie had nooit weer gereageerd. Waardeloos. We gingen gewoon erop. Dus wat vind je van de nieuwe vliegende scooters hier in Leeuwarden? Ze zijn geweldig. Echt de toekomst. Ik gebruik die van mij elke dag. Geweldig.